hij weer een huis gebouwd. En dat betekent muziek op de bouw. Ik huur hem al. Maar er wordt niet gezwaaid. Meestal is dat geen goed teken. Maar het is juist maar zelden dat er een frietwagen op de bouw stiert. Neem je die mannen geen boterhammen mee? Goedemiddag. De geur komt u al tegemoet? Ja, je komt op tijd. Meneer Van der Zwaan. Chef zelf. Goed gezien. Ja. Dat is lang geleden dat geen bij mij op de oprit stond. Ja, dat is al een jaar van geleden. Ja. Ja. Ja, ik ben verwacht dat het een jaar zou zijn, maar het valt een beetje tegen. Ja, de kindjes weer een gratter, hè? Oh, ik dacht crisis. Ik had je niet gedacht om op een boot te treffen. Dat doe niet. Ja, een frietwagen op de boot. Ja, die jongens moeten goed eten, die werken hard. Een blikje bier verwachten, zit er niet aan. Oh, het en dat niet bezig? Nee. Oh. Oh, die had die verstoppen denk ik, en een auto. Maar dat initiatief van wie komt dat nou? Om een frietwagen hier op de bouw neer te zetten? Ja, van de woningcoöperatie. Oh, Ja. en dat, jij ziet van de woningcoöperatie? Ja, daar ben ik van. Ja. En heb je iets te vieren of zo? Ja, het hoogste punt hier. Hè. Vroeger hadden we pannenbier, maar dat mag niet meer. Dus voor de jongens die op de bouw werken doen we dan een snackwagen. God me ja zegt, dat is nog eens, jongens, dat is een goede werkgever, of niet? Misschien wel het ik was ik ook in de bouw gaat werken. Ja, we moeten hem bovenhier halen. Ja, maar Maar kleine traditie, hè. Vroeger hadden we pannenbier of een richtfeestje. ja, pannenbier hoogste punt en Ja, dan maar dat- als de vlag goed is een krat bier of zo. Ja, nou, dat kan dus niet meer. Nee. Ja, en dan proberen in ieder geval toch de jongens die de bouw realiseren op deze manier te waarderen. Heb je toch nog hier eens over moeten stemmen, jongens, of je dat wel woeit of... Dat hebben we niet over. Nee? Nee, we waren eens gezet. Gaat er licht in, hè? Heb je dat zelf bedacht, dat initiatief? Nou, als de projecten het mogelijk maken, dan doen we dat altijd. Ja, proberen een beetje de traditie in ere te houden. Ik vind het een fantastisch plan. Ja? Ja. Oké. En mochten ze pakken wat ze woeien? Ja, onbeperkt. Drinken, eten, maar geen alcohol. Ja. Duurt de pauze dan ook iets langer dan normaal? Ja, nog wel. Ja, Ja. ja dat denk ik wel. Oh, het al. Niet langer stress. Ja. Nee, maar hoe zit dat Die nou? heeft er eentje er nog bijgedragen, dit die. jaar, is er bouwvak? Ja, Ja, Ja? we hebben morgen krijgen we bovenvak. Je ziet een aannemer. Ik zie de uitvoerder. Uitvoerder. Dat is de andere. De aannemer staat achter ons daar. Maar dat hebben we niet. In de duwte. Tweede rang. Maar dus, wat is er anders aan de bouwvak dit jaar dan in andere jaren? Ja, maar we werken nu iets langer door omdat de Vierdaagse nou niet is. Dus we gaan het deze week, normalerwijs hadden we gisteren al vakantie gehad. Dan hadden we nou, is in Groesbeek hadden we donderdag dus de Vierdaagse gehad. Maar we werken 2 dagen langer door en dan hebben we 3 weken vakantie. Even voor de duidelijkheid, want je komt ook met het bouwbedrijf uit Groesbeek. Wij komen uit Groesbeek. Ja. Wat heeft de Vierdaagse met het bouwen te maken? Zien die jongens dan normaal gesproken altijd vrij? Normaal donderdag. Ja. Dan zijn we altijd vrij, ja. Omdat we toch in Groesbeek, als de derde dag, dan kom je er toch niet door. Ook niet met transport en alles en dat is alles afgesloten. Dus bij ons is dat traditie om op de woensdag Gewoon een blikje bier. gewoon de laatste dag te doen. Hey, en jongens, ziet je allemaal uit Groesbeek die kant, hè? Ja. Dus dan stond je langs het parcours met... Dan staan we met een plekje bier, ja. Beeldje nou. Nou ja, ik weet, we zullen geen namen nemen, maar er is in Groesbeek, midden in Groesbeek, in het lichtste punt, er is een café, waar normaal gesproken boete nogal veel te doen is. Is dat dan de plek waar het je ook te vinden ziet? Nee. Nee? Overal in Groesbeek is wel een evenement te doen met die Vierdaagse donderdag. En dan bouwt je zelf een cafeetje op? Of? Juist.
Barbecue erbij. En dan is het Barbecue onbeperkt. erbij, kamp erbij, Ja. alles erop en aan. Oké, dus, maar je ziet dus supporters en of toeschouwers en geen wandelaars. Nee. Nee, je werkt normaal gesproken al hard genoeg met het lichaam. Hè? We moeten donderdags bijkomen van het proeven van woensdags. Dus Dan zetten we nog een beetje morgen kans. begint de bouwvak. Ja, we hebben Morgen. 4 dagen super. Ja. Maar dat is regio verschillend, hè? Wat is er nou voor oog anders met De bouwvakantie? coronatijd? Nee, dat is niet anders. Nee, Nee? nee zeker niet. Nee, het gaat gewoon door, hè. De bouw ligt stil, maar dat is ieder jaar hetzelfde. Dus bouwvakvakantie is bouwvakvakantie. Maar goed, dit bouwbedrijf komt... Oh, Germ! Want het nog niet geholpen. Hij heeft zijn steentje bijgedragen, die jongen. Ja? Ja, Oh. Metselaar, hè? Al metselaar. Maar is dit nou kloor of waarom begint hij en geen? Hij is van Moet zichzelf. toch iemand goed ja. hebben, hè? Iemand moet Deze zijn steentje ZZP. bijdragen. Ah, kijk. Maar daar had even goed mee mogen eten, de ZZP. Ja. Ja, zeker. Iedereen. Geldt voor iedereen, hè. Geen uitzondering. Je zal toch wel wat gemerkt hebben van de ganse crisis, of niet? Ik heb behoorlijk wat gemerkt, ja. Niet alleen ik, maar de hele horeca. Ja, dat is... ja, maar ja, hoeveel wagens heb je? We hebben er nog 5. En vanaf half maart, toen de horeca dichtging, tot 1 juli zijn we gelukkig 4 keer vertrokken. Goeiedag. En dan nog met alle nodige maatregelen. Afhalen, alles inpakken, afhalen. Of één bedrijf had alles afgezet met kuubskisten. En dan iedere keer bestellen, wachten, bestelling oppakken. Het duurt allemaal wat langer, maar beter iets als niets. Ja, maar... En dat zijn dan bedrijven die de werknemers een extraatje gunnen, omdat ze een tandje bij hebben moeten zetten. En die doen dat dan ook uit blijk van waardering. En dat wordt ook heel erg gewaardeerd door de werknemers. ja. Nooit gedacht dat we elkaar nog eens op deze manier zo hier ontmoeten. Nou, ik had je wel veel eer verwacht. Oh. Nou ja, we zien in dit geval ook deels op de geur afgegaan. Ja, dat dacht ik wel. Ja, maar hoe ver heb je ervan afgezeten dat de stekker opkomt? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nee, we hebben meteen we hebben een keuken, een grote keuken in de loods, een horecakeuken. Die werd op dit moment niet gebruikt. En wij zagen het aankomen. En wij hadden, toen ze zondagsavonds de horeca dichtgooiden, Ja. om 8 uur, om 6 uur. Om 6 uur hebben ze dichtgegooid. Om 17 minuten over 6 hadden wij ons plan online staan. En zijn we meteen gaan bezorgen. Oh, het plan was dus bezorgen. Ja, het plan was bezorgen en wat meer catering. En die catering dat begint nou zijn vruchten af te werpen. Ook lunches en buffetten en dat begint nou zijn vruchten af te werpen. Maar die bezorging dat liep meteen, want alles ging dicht. Goed ondernemerschap is vooruitzien. Ja, dat is meestal zo. Hè. En het maakt niet uit wat je doet, maar als je ondernemer bent moet je vooruitkijken. Ja. Dus niet bang op de eier gaan zitten toes en wachten tot dat Niet gaan, voorbij zitten is. niet gaan zitten wachten tot ze wat gaan brengen, want dat doet niemand. Je moet een klein beetje, en eerlijk gezegd, in het begin met de corona dacht ik ook, toen dat die China daar zat, van oh, dat zal allemaal wel loslopen, daar zullen we hier wel een staartje van met krijgen. Maar heel vlug hadden we in de gaten dat het erger ging worden als dat we gedacht hadden. En heel veel met ons, denk ik. Ja. Heb je de Chinese producten niet in de ban gedaan? Nee. De Bami-schieven of nee? Nee, want die worden toch in Holland gemaakt. Als we- Of in België. Ze weer ook niet minder besteld. Nee. Nee. Als nou de tweede Golf. voor ook geen probleem? Ja, dat moeten we afwachten. Als het zo een beetje aan de gang blijft als nou. Natuurlijk merkt het, maar je moet wegen gaan zoeken dat je toch je hoofd boven water kunt blijven houden. En het is anders dan andere jaren en het zal voorlopig ook niet meer worden zoals andere jaren. Straks de herfst en de winter, we doen nog wat carnavalsactiviteiten. Ja, zeg het maar, wat gaat er met de carnaval gebeuren? Wat heb jij er nou van gemerkt eigenlijk, van de crisis? Mannen uit de bouw? Helemaal niks. Nee. Nee.
Nee, niks. Nee. Bouwen leidt er niks onder. Maar als ze op een steiger 1,5 meter afstand moest houden, dan vel ze op een gegeven moment vel ze onder. Hè? Wel, lukt Nieuwe wel. kieks. Oh, dat gaat wel. Lukt dat wel? Ja? Snel genoeg aan gewend? Tuurlijk. Neem eens krank geweest. Ik heb een beetje milde verschijnselen gehad, maar of het nou echt corona was, ik weet het niet. Het was een beetje ook de griepvorm en 1,5 meter afstand. Ja, Dus- ja, dat gaat Nee makkelijk. getest. niet getest, dat hoefde niet dus. Wel toen ze... Ik zie wat thuis geweest, ja, een dag of 10. En toen was alles goed. Dus toen zijn we weer eraan gegaan. Wat is nou de... Gemeentes gingen wel andersom. Ja, ik ben de Ja, architect, dus vertel. meer met vergunningen. Ja? Was het meer... Geen ziet van de gemeente? Nee, ik ben architect. Architect. En ik heb dus meer tussen bouwbedrijf, opdrachtgever, de woningcorporatie Ja. en de gemeente. Dus ik moet de vergunning regelen. En dat was wel even afstemmen met meer partijen die thuis aan het werken waren. Maar op een gegeven moment kwam dat toch wel op gang. Dus dat, ja, ik heb dat wel gemerkt in die zin. Maar dat is met name denk ik ook dan in de, manier van werken. in de communicerende, Ja, dat het ja. allemaal over Ja. mensen Ja, die toeswerken en anders. zo. Maar het ging op een gegeven moment ging het echt goed met dat Skypen en met Teams. En op een gegeven moment had iedereen de programma's door. En toen lukte het ook iedereen om die platjes Ja, ja. te krijgen. Dus ja, Hey, maar wel leuk dat je als architect nou ook bij dit moment... op het- uitnodiging. Ja? Ja. Doet je goed? Ja, dat Ja, doen dat- ons best. Hè? Nee, maar dat is toch ook een soort van teambuilding eigenlijk? Ja, absoluut. Ja, Van die leuke momentjes? We hebben het over de helden in de zorg, maar we hebben ook helden op de bouw. Hè. Uiteindelijk wordt ook tijdens de crisis gewoon doorgebouwd. En niet alleen op dit project, ook andere projecten zijn we druk doen. Dus dat mag wel gewaardeerd worden. Ja, en ik denk dat dit ook echt wel momentjes zien. Ja, ja klein gebaar. Ja.